Zeg mensen, krijg je er ook al die zo'n vreemd gevoel in je mee als er in het begin van het jaar weer zo'n blauwe envelop op de deurmatte valt? Zo'n gevoel van, nou, de hebben we. Centen inleveren en opnieuw beginnen. Terwijl je het volgend jaar toch weer gewoon aan de belasting mag geven. Maar ja, we zullen er allemaal te geloven. Niemand doet gezonder. Holle mijl.